Dames en heren, hier is uw love doctor, Roberta de Blink. Goedenavond, dames en heren. En welkom bij weer een aflevering van All You Need is Nina. U bent vanavond getuige van een special edition en daarvoor hebben wij een special guest uitgenodigd. Dit belooft een fantastische avond te worden, dus zorg dat je glazen gevuld zijn en ga er lekker voor zitten. Want wij hebben onlangs een brief gehad bij ons, bij de redactie, over de narin van het Klotterrijk. Dus die ga ik even zoeken. Nou, volgens mij ben jij de narin van het Klotterrijk. Ja, zo hè? Ja. Hey, kun jij je even voorstellen? Ik ben Nina Rinnetje en ik ben al heel lang vrijgezel. En volgens mijn vriendinnen ben ik wel eens een keer toe aan een goede wip. Oh. Maar dat kunnen wij regelen in een wip. Kunnen we doorgaan? Want ik heb niet de hele avond de tijd. Ja. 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 Hier blijft het niet bij, Nina Rinnetje, want wij hebben goed nieuws voor jou. Samen met mijn team heb ik dorp en wereld afgezocht en hebben wij maar liefst 4 kandidaten gevonden. 4 geschikte kandidaten, vinden wij. Dus, laten we naar de Love Caravan gaan, waar kandidaat nummer 1 op ons wacht. Nou, ben benieuwd. Kom maar. Nou, Nina Rinnetje en mensen in de studio, welkom in onze Love Caravan. Nou, Nina Rinnetje, wij hebben voor jou een filmpje laten opnemen door iemand die over zijn oren verliefd is op jou. En die willen wij graag eventjes aan jou laten zien. Nou, ben benieuwd. Dat dacht ik. Hallo Nina Rinnetje, hier spreekt de Love Doctor. Ik ben je al een paar keer tegengekomen op de afdeling hier. Maar ingrepen zijn niet misplaatst hoor. Ik zou je hart graag sneller willen laten kloppen. Als je gaat. Nou, Nina Rinnetje, wat vond je dan ervan? Ja, ik weet eigenlijk niet zo goed. Nee, dat snap ik. Dat is ook wel heel lastig. Ja. Weet je wat we doen? We lopen even terug naar de studio. Denk even na. En dan zien wij u zo terug in de studio. Dames en heren, en in het bijzonder ons Nina Rinnetje, speciaal voor jullie hebben wij deze desbetreffende dokter voor je uitgenodigd. Graag een groot applaus voor dokter Bernard! Dokter Bernard, je moet me zeggen, hoe gaat het met hem nu? Dokter Bernard, ik kan bidden voor hem en u. Elke keer denk ik weer, hij ligt daar zo alleen. Dokter Bernard, help me, breng hem door het ijs. Nou, Nina Rinnetje, zou jij door deze dokter volgespoten willen worden? Of heb je een second opinion nodig? Ja, ik denk het wel. Ik denk niet dat er iets gaat worden nu. Nou, helaas, cardioloogje, maar jij kunt het hier niet kloppend maken. Gaat u even zitten op uw stoel en wellicht komen we straks nog even terug bij u. Zullen we hier ook een keer gaan zitten? Want zit er niet van niks, hè? Ja, oké. Okay. Nou, Nina Rinnetje. Blijf hangen. Nina Rinnetje, wij hebben gehoord dat jij stage hebt gelopen in Afrika. Klopt dat? En wij hebben ook gehoord dat jij daar iemand hebt ontmoet vanuit Betrouwbare Brons.
En nou willen wij weten of diegene dan misschien wel iets voor jou is. Ja, dat was inderdaad wel echt een lekkere kerel daar. Maar ik denk toch wel dat hij meer iets is voor ons Emily. Oh, maar ons Emily zit voor een jaar in het buitenland. Vierdaagse is blijkbaar uitgelopen. Dus wellicht is deze kandidaat toch echt iets voor jou. Dames en heren, geef een groot applaus voor Befloppy! Net als jouw... Hard, hè? Nee, een beetje kort. Oh. Nina Rinnetje, wat vond jij van deze Afrikaan? Nou, dat wordt hem niet. Dat is echt geen echte. Moet je zien, je wordt zwart gemaakt omdat je zelf bijstut. Oh. Nou, Afrikaantje, helaas gaat u even zitten op uw stoel. Ja. Dames en heren, zoals u heeft gezien, is het nogal lastig om een man te koppelen aan ons Nina Rinnetje. Maar wij geven de moed niet op. We gaan even naar de reclame, want het boodschappenlijstje van ons Nina Rinnetje is nogal lang. Gelukkig hebben we wel nog 2 kandidaten in de aanbieding. Dus we gaan even naar de reclame en dan zien we u zo graag terug. Net als dit exemplaar. Dan wens ik u heel veel succes. Ja, dames en heren, welkom terug bij All You Need is Nina. Zoals u heeft gezien, was het nogal lastig om ons Nina Rinnetje te koppelen aan een man. Maar wij geven de moed niet op. Ga er weer lekker voor zitten en zorg dat je glazen weer gevuld zijn, want we hebben nog 2 kandidaten klaarstaan. Nina Rinnetje, kom er eens even bij. Voor kandidaat nummer 3 gaan wij namelijk naar de bakker. Oh, nou lekker. Kom maar mee.
Nou, Nina Rinnetje en mensen in de studio. Wij staan hier bij bakkerij Nar en Deeg. En ik wilde jou eigenlijk even alleen naar binnen laten gaan. Om even te kijken hoe het hier in de bakkerij is. Nou, dan gaan we eens even kijken, wat? Goedemiddag. Heb jij nog iets lekkers voor mij? Ja, tuurlijk schoonheid met die lekkere kadetjes van je. Och jezus, probeer ze me ook al jou te koppelen. Ja, ik weet dat ik een beetje overdaad ben, maar ik heb een klein beetje te lang gerezen. Maar, ben net als wijn, hoe ouder ik ben, hoe lekkerder ik smaak. Jongen, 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 ik weet ook niet dat wel iets is. Denk dat ik naar Roberta ga, je gaat met? Kom voor de bakker. Nou, Nina Rinnetje, wat vond je van deze bakker? Of bakte hij er niks van? Nee, die bakker is wel die zo oud, daar rijst niet meer op naar beneden. Daar geloof ik niks van. Oké, nou, bakker, wilt u nog iets zeggen? Het is allemaal een kletskoek. Oké. Ja, bakker, gaat u maar even zitten op je stoel en misschien komen wij dan straks ook nog terug bij jou. Nina Rinnetje, wij gaan er ook eventjes voor zitten. Want ik heb verhalen gehoord over Blanes. En maak je geen zorgen, want wat happens in Blanes, stays in Blanes. Maar ook op de skipiste ga jij naar Horen lekker los. Daar zoek jij ook graag naar het hoogtepunt. Dus wellicht is deze laatste kandidaat dan toch echt iets voor jou. Dames en heren, en Nina Rinnetje natuurlijk, geef een groot applaus voor Anton! Abend, schöne Leute. Was ist, haben Sie eine schöne Bar? Die Schnaps? Zwei plus ein? Gratis! Ach, das ist doch schön, Mann. Oh, Sie sind auch schön, ja. Ich habe einen Schnaps für dich. Ja, Sie können einen gebrauchen. Ja, ja, ja. Für dich, ja. Die Nina, schöne Frau. Ja. Meine liebe Leute. Prosi! Prosi! Oeh, seine schöne Beine haben Sie. Oeh, is niet lekker? Nee, nee, oké. Wie spät sehen Sie auf? Ich bin immer auf. Let's go skiën! Skiën? Skiën? Nee, ik heb hele andere plannen. Nee, ik pas. Skipas. Ach, vrouw. Is geen probleem, zie? Ze zit immer welkom. Oké. Skilera, gaat u even zitten op uw skans. En Nina Rinnetje, wat vond u van deze laatste kandidaat? Nee. Veel te koud als ik het men vraagt. Ik vraag nou wel elke avond aan de mam of ze mijn elektrische deken aan wil zetten. Och, die gekke Gerrit. Ja, ik snap wel dat je in een normaal huis wilde wonen. Maar, Nina Rinnetje, Ik moet toch even tot het officiële gedeelte komen. Want wij hebben hier vier fantastische mannen voorbij zien komen. En eerlijk waar, mannen, als ik moest kiezen, dan zou ik het wel weten. Maar, Nina Rinnetje, het ligt nou bij jou. Wie van deze mannen... Too sexy for my love. Too sexy for my love. Love is going to leave me. U weten hoe dit gaat eindigen? Dat weten wij ook niet. Maar we houden u deze carnaval graag op de hoogte van alle bezigheden van ons Nina Rinnetje. Graag bedankt, of bedankt tot het, voor het kijken en graag tot de volgende keer, want all you need is Nina.
All You Need Is Nina. Gewoon hier live op het podium. Ik denk dat we dadelijk even, als iemand toch met die kaartjes rondgaat voor die maandagmorgen, jou eens meenemen. Dan zit je van alles in de zaal. Niet? Ah, ik weet het ook niet. Hey, All You Need Is Nina. Daphne van Grinsven. Die stond op het scherm, hè? Ja. Kim Arbets. Kijk, die hebben we wel. Melle Roeven. Naomi van Leuken. Plom van Stegen. Suzanne van Daal. Marieke Giebe. En Ellie van der Licht. Ook op het scherm. Ja, we gaan toch eens kijken met de carnaval. Of dat we ons naar een Ninatje ergens aan kunnen plakken. We gaan in ieder geval plezier maken, dat is het belangrijkste. Dus goed, een geweldig applaus voor All You Need Is Nina. Die jonge meiden hier op het podium een geweldig stuk hebben gebracht. Over ons Nina Rinnetje. Ik bestruggelde er een keer. Ik vind het toch knap dat ik het in een keer doet. Dus graag de debuutnaars en een geweldig applaus van de zaal.